Goeiedag iedereen en welkom bij weer een nieuwe video van Cars and People. Vandaag gaan wij onderweg naar de Wieringenwaard. We gaan vandaag langs André Kout en we gaan zijn mooie autocollectie even bekijken. Ja, het is prachtig weer, zoals jullie zien. Dus dan moeten wij zelf ook even een auto gaan pakken. Goedemorgen op deze mooie zaterdagochtend. We gaan deze mooie fortuintje meenemen. Gaan we lekker langs André. We wilden eigenlijk die Dart meenemen, maar dan moet je nog een klein beetje transmissie over. Koude start Fortunis. Ja, dat is een mooi geluidje, komt er altijd uit. Nou jongens, we gaan lekker rijden. Naar Wieringenwaard. Half uurtje rijden. Een rondje met een blik. Je moet ook even tanken, zie ik. Pak je de tankpas mee? Nee, ik heb wel gewoon een pinpas mee. Is het een mooi weer vandaag, maar het is een tijd geleden dat de zon zo mooi schijnt. Ja, over een paar maandjes. Lekker druk hier. Veel auto's verhuren. Zeker. Barbecue'tje houden daar ook. Gaat het seizoen weer beginnen. Ja. Het bedrijf zit rondom met vakantieparken. Hier zit er één, daar zit er één. Dus Perfecte het gaat locatie. helemaal goed komen. Hey, kijk, volgens mij Kijk. is er een Citroën Tour. Ik denk het ook. Dit is al de zoveelste die we Dit is de tweede die tegenkomen. we zien. Nou, ik denk dat hij hier dagelijks in rijdt. Want we genieten dit mensen. Dus we gaan altijd langs mensen met oldtimers, maar we hebben zelf ook een mooie collectie staan. Dus we kunnen altijd een mooie uitzoeken die we willen pakken als we ergens heen gaan. Zo, we zijn aangekomen. Bij Andreetje. Laten horen dat we er zijn. Nou jongens, we zijn gearriveerd bij André Kout. Yes. Hier in Wieringenwaard. Dus we gaan zo lekker naar binnen. We gaan André wat vragen stellen. Dus laten we jullie zijn mooie collectie zien en waar het allemaal is begonnen natuurlijk. Zo, dan gaan we André even zoeken. Ja. Hier verstopt zit in zijn manscape. Mooi, in zijn kantoor zit hij. Het zijn alle mooie auto's. Zo, goeiedag André, leuk dat we bij jou mochten kijken. We hebben net natuurlijk al even een rondje gelopen, heel veel unieke auto's zien staan. En ja, we zouden graag wel een rondje met je willen lopen langs de auto's die je allemaal hebt staan. Dat is een heel goed plan. Ja? Ja, de meeste auto's hebben wel een verhaaltje natuurlijk. Dus Ja, en dat horen we altijd graag ga natuurlijk. ik eens heel voorzichtig proberen om wat uit te leggen. Ja, helemaal goed. Nou ja, we Dus, staan hier natuurlijk al bij een hele unieke Matra. Ja, Ja, kan je wat meer over vertellen André? nou ja, zoals je ziet, zijn zusje staat ernaast. Ja, Dit is eigenlijk ja, een van de grote favorieten van me. Ik heb eigenlijk altijd wel een Matra Jet in bezit. En ja, die auto die heb ik dan in Amerika gekocht van de eerste eigenaar met 33.000 kilometer. Ziet er niet helemaal florissant uit, maar alles is gewoon echt goed aan die auto. Deze auto kwam op mijn pad
door een collega die had het idee van joh, ik ga daar weer wat moois van maken. Ja. Alleen hij heeft hem wel kunnen laten spuiten, maar zijn monteur die werd ziek. Oké. En hij had niet de mogelijkheid om zelf op te bouwen, dus zodoende kon ik daar mee verder en hebben we hem nu al grotendeels opgebouwd. De techniek moeten we nog wat gaan doen. Ja. En dan staat er straks weer een prachtige jet Ja, in Nederland. Een hele unieke auto inderdaad. Ja. Ja, het leuke van deze auto is, die is dus van een Matra dealer geweest in de jaren 60. Oké. Dus die man die verkocht nieuwe jets en deze had hij voor zichzelf en daar reed hij dan sportieve evenementen mee, zo Ja, wat ja. rallytjes. Dus er is het een en het ander aan veranderd. Mhm. En ja, een echte dealerauto en origineel Nederlands, dat is natuurlijk best heel erg leuk. Ja, dat is echt heel leuk. Heel Dus uniek inderdaad. Ja, ook, dat is echt zijn eigen auto. En wat voor motor ligt erin? Dit is bij deze is het een 1100cc Gordini motor. Mhm. En die Gordini die maakte de Renault motoren gewoon sneller als dat Renault zelf deed. Dus dat is ook heel erg leuk. En heeft een hele andere cilinderkop gemaakt. Oké. Dus normaal zit er inlaat en uitlaat aan één kant. En hij heeft dat zo gemaakt dat het gewoon lekker door kan stromen. Oh ja. Dus dat is echt een hele bijzondere motor. En behoorlijk snel. Ja. Ja, want de auto zelf weegt natuurlijk ook niet zo heel veel. Nee, het is een goede 700 kilo. Ja, en precies. die motoren leveren standaard zeg maar een 90 pk. Mhm. En de meeste die geven wel iets meer. Ik heb Oké. er al 2 op de rollenbank gehad die ruim boven de 100 pk kwamen. Oh, ja, dat is wel. Dus wel dan mooi voor deze auto. heb je een lekker snelle auto. Lekker top. Ja, en hij ligt in het midden. Dit is Ja, dus ook ja. de eerste productieauto met middenmotor. Oké. Dus iedereen denkt natuurlijk, oh Lamborghini, Ferrari. Nee, Ja. dat is even niet. Het is gewoon een Frans mannetje geweest. En, Ja, en dat die, heb ik gewoon ontwikkeld. die heeft de jet ontwikkeld, want die Ja. deed heel veel op Le Mans. Mhm. En die heeft dan bedacht van, joh, die motor die moet daar in het midden liggen. Dan ligt die gewoon beter. En dat was natuurlijk al wel in de racerij geprobeerd, maar nog nooit voor een productieauto. Nee. Dus, Nee. dus wat dat betreft is zo'n jet echt heel uniek. Het zal ook wel heel uniek rijden met zo'n motor achter je stoel zo dichtbij. Ja, op de een of andere manier hebben ze toch een heel goed geluidsdingetje weten te maken. Ja. Het is maar een heel klein dekseltje wat er overheen gaat, maar er zit wel een soort materiaal in wat er toch wel Goeie behoorlijk demping. dempt. Goeie demping. Kijk, het is natuurlijk niet heel stil. Nee, maar dat is ook mooi Het natuurlijk. wordt geen Rolls Royce. Nee. Maar dat was ook niet de opzet. Dus dat is gewoon heel grappig rijden. Het is eigenlijk, ze hebben hem ook in de folder getekend Mhm. over een Formule 3 auto. Want Oké. ook de wielophanging is helemaal Des Race. Mhm. En dan met die middenmotor, ja, dat werd toen Formule 3 was. Ook. Dus dat is best leuk om te zien dat dat zo dicht bij de racerij ligt. Ja, ik heb er zelf nog nooit eentje gezien op de weg. Jij, Mina? Nee, geen eentje gezien op de weg. Ook nog nooit zelf ingezeten of gereden. Maar Ja. een unieke auto. Ja, zeker weten. Ja, heel erg leuk. Zeker. Nou, dan gaan we even de showroom in, want daar staat nog veel meer moois. Nou, we hebben hier trouwens nog een project staan, zie ik. Ja, ik doe altijd één auto die ik dan helemaal opknap. Ja. Heel veel mensen zeggen restaureren. Ik vind het niet echt restaureren. Qua carrosserie is deze best goed. Maar ik heb wel alle lak eraf. En ja, we weten wel wat het is. Mhm. Maar ja, de techniek is goed. En dat laat ik dan gewoon zitten. Ik ga niet zo'n ding helemaal uit elkaar halen. En dan weer van ieder boutje moet je schroeven. Dus dit wordt straks weer een hele mooie auto. Ja, en ik zie hier de Simca Oceane, zeg ik dat goed? Ja, Simca Oceane. Uit Ja. 1959. Ja, dus Ja. en die carrosserie die is dan gemaakt bij Facel. En Facel was natuurlijk een topmerk in Frankrijk. Mhm. En die maakte voor Simca van de sportieve modellen maakte die de carrosserietjes. En dat is dus allemaal met de hand gemaakt. En dat kom je dus ook tegen in de auto als je deze deur open doet. Dan staat er gewoon niet monteren. Frans mensen, dus... Ja. Dus daar was iets met die deur die dus waarschijnlijk nog niet helemaal paste. En hij was al wel in de kleur van, joh, daar moeten we nog even wat mee doen. Simca is ook wel een van uw favoriete merken, hè? Want zo heb ik eigenlijk ook wel leren kennen. Ja. Ik had zelf wat onderdelen voor mijn Simca 8 toen en zo ben ik eigenlijk bij André gekomen. En ik heb ook begrepen dat hij containers vol met onderdelen heeft. Dus mochten jullie nog wat onderdelen zoeken, kan je zeker André een berichtje sturen. Ja, van Simca, Matra Matra ook, en Alpine, want hier liggen nog wat Alpine onderdelen. Oké, en dan van de klassieke Maseratis, daar heb ik best nog wel wat een en ander aan onderdelen liggen. Ja.
Misschien dat Henk een aantal onderdelen nodig heeft. Die is ook een matras staan Die is natuurlijk. altijd op zoek naar onderdelen Ja. inderdaad. Henk is al geweest. Ja, oh, oké. Ja, dat zei hij inderdaad. Ja, André, die ken ik inderdaad. Oh, Daar ja, hadden we ja. het nog over Nou, inderdaad. Henk, Ja. je bent Ja. toch... Ja, je bent er al geweest. Ja. Henk had de weg al gevonden hier. Oké. Ja, nee, dat klopt inderdaad. Dat Die heb zei ik alweer aan wat spulletjes kunnen helpen. Nou, dat is mooi. Dat is mooi. inderdaad. Dat is leuk. Ja, zeker. Dus dat is leuk met deze auto's, dat die carrosserietjes dus eigenlijk allemaal met de hand gemaakt en gewoon een hele mooie auto als het straks weer in elkaar zit. Ja, kijk, hier is een kleine voorbeeld voor de mensen, voor die uiteindelijk worden. Nou, Ja. inderdaad, heel mooi cabrio. Ja, dat is dus ook de kleur, want dat we hem dus afkrapten kwam de originele kleur tevoorschijn en die is per ongeluk hetzelfde als die. Oké. Dus dat kwam wel mooi uit. Mooi project. En ik had al het plan om hem die kleur te geven. Ja. Dus, en nou was hij dat dus ook origineel nog en dat maakt hem dan wel weer heel uniek. Dus zien we over een paar jaar ook alweer op de weg als hij wat meer tijd heeft. Nou, dan hebben we nog eentje voor de youngtimer liefhebbers. Ja, dat is de Alfa 916 noemen ze dit type. Ja, en die hebben we gekocht omdat een kennis van ons die reed daarmee en die stond altijd buiten. Hij lekt niet, heel raar. De cabrio die niet lekt, is wel bijzonder. Ja. Hij roest niet, ook best gek voor een Alfa zeg maar. Ja, En, zeker. en die techniek is super betrouwbaar, dus ja, toen hadden we zoiets van, oké, dan, mijn vriendin die rijdt dan heel graag cabrio in de zomer. Lekker makkelijk, druk op de knop, dak erop en ik zeg, joh, dat gaat hem worden. Ja, dat is wel mooi. Een mooie kleurstelling ook inderdaad. Het Een is beetje een- paramour. Het is een hele bijzondere kleur, ja. Ja. Ja, Zeker. Nou, dan hebben we hier nog wat op de brug staan. ja. Onze muis, Ja. de muis die wil. Ja, dat wil ook wel denk ik. Ja, een oude Janssen Abarth. Nou, is het op kenteken geen Abarth? Ik denk dat het Abarth-koetsje op een gegeven moment zo verrot was dat er niks meer mee te doen viel. Dus ze hebben een gewoon braaf koetsje gepakt en daar hebben ze dus alle Abarth-onderdeeltjes en meer hebben ze erop gezet. En ja, dat is gewoon, het is heel klein. En het levert standaard iets van 75 pk en dan met de 600 en zoveel kilo en een boel lawaai heb je gewoon een fantastische auto. Ja, het is vooral brede banden eronder, lekker dicht bij de grond. Dus een Ja. super goede wegligging. Ja, het is net een kart. Net de kart, ja. Ja, dat is echt heel grappig zo'n dingetje. Dat is, dit is pure pret. Ja, dat is gewoon gewoon. Want hier rijdt hij ook nog wel eens in. Ja, ik rijd met alles in Oh, je principe. rijdt met alles. Dat is wel mooi om te horen, Ja, inderdaad. alles wat rijbaar is, daar wordt mee gereden. Ik Dan heb- hadden we het nog over dat we hierheen reden inderdaad. net, Van, de ja. auto's moeten wel bereden worden. Ja, Dat is ja, wel het mooiste. ja, er staat niks, eigenlijk niks voor de mooi. Nee, het moet allemaal rijden en het wordt ook gebruikt. We gaan er gewoon mee op vakantie. Ja, dat is En, mooi om te horen inderdaad. Ja, ja, Want, dat, zo zijn er veel mensen die auto's hebben en ja, dan staan ze er natuurlijk jaren hè, en dan wordt Ja, er mee precies. gereden en dat is zonde. ja, nee, dat is alles wat je hier ziet en wat echt rijdbaar is, dat wordt gebruikt. En ook als er nog geen Nederlands kenteken op zit, dan Ja. heb ik gelukkig de beschikking over handelaren kenteken en dan pak ik hem ook nog wel. Precies. Ja. Dus, Ja, nee, er is we ook nog behoorlijk wat signs, want de reclameborden ook heel mooi natuurlijk. ja, nou ben ik hier in 1993 geloof ik begonnen. Ja. En dan verzamel je wel wat. Ja. Ja, dat is wel mooi om er gewoon Ja. toch een beetje een mancave-achtig iets van te maken. Precies. Hè? Mina zei al dat we binnenkomen, hij zegt over een paar jaar hangt ons Ja. pand ook zo vol. We zijn al een beetje begonnen met wat kleine dingen. Ja, dus, Maar dit is gewoon een hele mooie opvulling. ja, dan kom je echt, je komt hier en daar wat dingen tegen, er komen Ja. klanten met dingen, je hoort eens wat, dan verzamel je dat. Ja. En dan wordt het gaandeweg steeds voller. Kijk eens wat we hier hebben staan mensen. Mooi. Genoeg te zien in ieder geval. Ja, een hele mooie indeling met showroom Ja. Garage. Inderdaad. en dan daar achterin voor de projectauto's. Even voor de duidelijkheid, André is geen garage, het is allemaal voor zichzelf. Ja, dat is wel heel apart. Ja. Ja. Het is een beetje uit de hand gelopen hobby, zoals dat heet. Ja, dat horen we wel regelmatig inderdaad, ja. En nou heb ik per ongeluk een fantastische ruimte om dat Ja, zo, het is echt een hele mooie ruimte. om het is inderdaad. in te doen. Maar ik Ja. heb hier wel al jaren als klassieker garage gewerkt. Dus, het is Ja, zo'n, precies. Ja, Ja, heel mooi dus, van. Nou, kijk eens, ja. mooi pareltje hier ook. een Lombardi Grand Prix Ja, op basis van de Fiat 850.
eigenlijk hele eenvoudige techniek. En dat vind ik ook altijd wel leuk als je niet heel hoogdravende techniek hebt. Kan je portemonnee er ook niet echt op leeglopen. Dus dit is, en je hebt toch een hele bijzondere auto. Ja, Hier zijn er ongeveer een 500 van gemaakt. Zo, dat is wel heel uniek. Ja, dat Zullen is, er ook maar heel weinig van over zijn natuurlijk, want 5 is wel gemaakt, maar... Ze konden best wel roesten. Oké. En ik ben ooit, nou dat is dus, dat is dus wel 40 jaar geleden, kwam een buurjongen van me met zo'n auto aan, die handelde dus in auto's. Ja. Alleen, ja, die was ongeveer tot halverwege de deuren was er niks meer van over. De rest was ongeveer weggeroest. Daar gingen alle zaterdagen telegrafen gingen erin. Oké, ja. En heel veel plamuur en smeersel Ja, en die precies. werd weer verkocht, maar die hoefde ik dus niet. Oké, nee, Maar toen had ik wel in mijn hoofd, als ik er ooit eens eentje tegenkom, dan koop ik hem. Want ik vind ze wel heel erg grappig. Het is Ja. super klein. super klein inderdaad, ja, zeker en, weten. gewoon een hele leuke auto. Dus ja, die wou ik altijd. Maar dat heeft ongeveer een 30, 35 jaar geduurd voordat ik er eens eentje in handen had. Wat voor motor ligt hierin? En dat is dan 904 cc's. Oké. Ja, uit de Fiat 850 vandaan. Ja. Dus dat is, En die ligt wel achterin. ja, die ligt achterin. Ja. Ja, en dan ja, ietsje opgevoerd, maar niet heel veel. Want ook dit is 600 kilo. En dan heb je niet veel pk's nodig om lekker vooruit te komen. Nee, dat is zeker En het is ook niet een auto waar je heel hard mee wil rijden volgens mij hoor. Nee, zo'n 2 zit er ook zo Ja, te zien. ja je kan echt niet meer met meer dan met Zo, tweeën. zeggen we dat die laag bij de grond zit. Nou, Deze- ik zal er zo wel even een filmpje ervan maken, maar hier zit je echt laag bij in de grond. Ja, dit is echt een toppertje wat dat betreft. Ja, hij is echt gemaakt voor de Italiaantjes, dus iedereen verbaast zich over als ik in zo'n ding kruip. Ja, dat kan ik wel geloven inderdaad. Ja. Ook de tellers mooi aan de zijkant, naast het stuur inderdaad, niet achter het stuur. Nee, heel bijzonder maakt dat het. Ja, dat is... Ja. Ja, ik zeg altijd, ik ga niet te veel heel mooi zeggen, maar het is gewoon weer heel mooi. ja. Het is gewoon weer heel mooi. Ja, dat is... Nou ja, daarnaast staat dan de Simca 1200 S Coupé. Ja. En daar is het bij mij allemaal mee begonnen. Oké, dit is dus Dit, de eerste. Ja, dat is Wil Hartog, de motorcoureur uit Abbekerk, die kocht bij mijn vader zo'n autootje nieuw. En 14 dagen later kwam hij, daar hangt een fotootje, kwam hij als een wrak terug. Oké, ja. Dus toen was hij nog maar 14 dagen oud en toen was hij al helemaal, was het weer klaar. Maar dan kom je als manneke van een jaar of 10, kom je met zo'n auto in aanraking en dan zeg je van joh, als ik later groot ben. En dat is gelukt. Dat is gelukt, dat is zeker. Ja. Gewoon een heel mooi doel gesteld en dat is gewoon werkelijkheid geworden. Dat is gelukt. Ja. Dus ik heb het altijd hele mooie auto's gevonden. Ja, Het is een Italiaanse carrosserie, Franse techniek. Nou, die techniek is bijna onverwoestbaar. Die doet het gewoon. Het is gewoon echt. Ja, hoe lang heeft u deze nu al in uw bezit? Nou, deze heb ik eigenlijk nog niet zo heel lang. Ik denk van Oké. een jaar of 5 of zo. Oké. Ja, 4 of 5 jaar. En ook gewoon in deze conditie aangekocht? Of Ja. wel, oké. Ja. Deze is helemaal gerestaureerd door een oud Simca monteur. Oké. En ook hier was eigenlijk niet heel veel meer van over. Die heeft erg zijn best gedaan om er weer een auto van te maken. Ja, dat is het goed ziet er gelukt. heel strak uit. Ja, dat zeker, heeft dat heel goed gedaan. Dus Ja, dat, het ziet er heel mooi uit. ja, Nou, dat heel is, mooi om de jongensdroom van André hier te zien staan. Ja. Ja. Ja, maar ja, daardoor ben je natuurlijk wat meer gaan oriënteren op allerhande andere auto's. Je komt op oldtimer evenementen en dan zie je dat er nog zoveel mooie auto's zijn. Ja. En dan moet je een keuze maken. Dus ik heb gewoon de keuze gemaakt Franse en Italiaanse sportieve auto's. Dan ook weer iets staan wat ik nog nooit heb gezien. Jij, Mina? Nee, dat is ook maar eens een keer. Nee, ja, want CG. CG. Oh, je spreekt ook gewoon op z'n Holland CG? Ja. Dus geen CG of... Nou ja, die Fransen die spreken het wel op Oké, een ja, iets ja. charmantere manier uit. Oké. Maar onze taal is natuurlijk keihard. Ja. Ja. Dus wij houden het gewoon op CG. Deze jongens die maakten eigenlijk de eerste Alpines. Oké. Dus de Alpine A106. Die carrosserie die werd gemaakt bij deze jongens. Die zijn al heel vroeg begonnen met polyesterverwerking. En daar zijn ze heel goed in. Oké, het is helemaal polyester. Het is een hele polyester carrosserie met een buizenframe of met een stalen frame erin. En daar zijn ze echt heel goed in, die jongens. Die kunnen echt heel mooi polyesterwerk maken. Dus nou, toen had Jean Redel van Alpine, die had dat dus een beetje bekeken. En die had dat Renaultje 4. En hij denkt, joh, daar moeten we wat sportiefs mee. Hij had die eerst in Italië een Cucci laten maken, maar dat was een beetje duur. Dus nou, toen kwam hij bij hun
op het pad. En die gingen die auto's maken. En later zijn ze voor René Bonnet, dus dat is dus de eerste man die dus de Jet ontwikkeld heeft. Die liet daar ook de carrosserieën maken, de eerste carrosserietjes. En dan had je nog CD, dat is Charles Deutz, die op Panhard-techniek. En die liet ook bij CG die carrosserieën maken. Dus het was echt een carrosseriefabriek. En toen op een gegeven moment dachten ze van ja, we zijn voor iedereen auto's aan het bouwen. Maar waarom zelf niet? Zelf niet, ja. Dus- ja. Dat is goed gelukt. Dus toen hebben ze in samenwerking met Simca, heeft dus precies dezelfde techniek, want dat is ook een Oké. 1200S. Dus Ja, dat ja, precies ja. dezelfde techniek als deze. Hij is alleen nog even lichter en wat gestroomlijnder, dus Ja. een paar slagen sneller. En daar hebben ze dus zelf een carrosserie getekend. En nou, de voorkant heel veel gestolen van de Alpine A110. Als je, het achterkantje is een beetje van een Alfa Ja, Giulia zullen we er SS. even heen lopen? Dus er zijn natuurlijk heel veel details gestolen. En in totaal hebben ze een 400 auto's gemaakt. Oké. Onder hun eigen merk. En dit is dan een cabriolet. Dus hij ziet eruit als de coupé. Als je een fotootje van de coupé zou pakken, ziet hij er precies zo uit als deze. Alleen hier kan je het dak dus helemaal afhalen. Oké, zo. En- Het is niet te zien. Nee, dat dan, is echt, en dan is het dus een cabriootje. Dus in de zomer rijden we een keurig cabrio. Ja. Er zit ook gewoon een linnen dakje in. Die ligt er nu ook gewoon onder. Dus het hoeft er Oké. ook niet afgehaald te worden Oké. of zo. Je kan alles laten zitten. Ja, En dan de hardtop erop en dan wordt het ineens een coupé. zo. Dat is En raar. daar hebben ze er een 20-tal van gemaakt. Dus ja, Zo, super dat het, zeldzaam en zo. dat het een beetje zeldzaam is wel zeker. Ja. Daar komen we hier weer bij een Simca. Want Ja. daar hebben we in ieder geval de hele Simca ook een beetje gehad. precies. En dat is eigenlijk de voorganger van de Simca die ik dus aan het opknappen ben. En hier zijn er een 200 van gemaakt. En deze is grotendeels aluminium. En ook weer gebouwd bij Facel, die dat topmerk Ja, ja. uit Frankrijk. Dus ook met de hand gemaakt. En ja, die heb ik ongeveer een jaar of 40 geleden heb ik hem in Den Haag gevonden. Zo, het is al heel lang in bezit al. Ja. Ja. En wat bouwjaar is dit? Dit is 56 of 57. 56, 57. Ja. Deze Alfa 2600 met een fantastische zescilinder erin. Zo. Ik heb heel veel Maseratis gedaan met de zescilinder in lijn. Nou, deze techniek is eigenlijk gelijk. 2 bovenliggende nokkenassen, 3 carburateurs, 5 versnellingsbak. Dat hadden de meeste Maseratis toen nog helemaal niet. En een fantastisch geluid. Dus deze heb ik eigenlijk gekocht voor het geluid. Ja, dit is zo'n... Ik vind het een hele mooie auto. Daar dat niet is zo. wel mooi ook. Maar het geluid, ik heb dus Ja. in Frankrijk bij de historische races reed er eentje mee met de races en die kreeg per direct een geluidsprijs. Oké. Ik geef op, bij iedere race geef ik auto's een geluidsprijs. Ja. Ja, deze stond ver bovenaan. Het is een hele mooie auto. Ja, Ja, het het is zijn heel mooi. hele fijne auto's ook om te rijden. Het is Ja. gewoon een hele leuke, een hele mooie auto. Van de auto's die hier staan is dit denk ik wel mijn favoriet. Ja, dat is is jouw wel, ja. favoriet. Ik vind die voorkant zo Ja, ik mooi. vind de voorkant ook Die heel voorkant mooi. is echt heel super, hè? mooi. Ja, Ja, dat is, echt heel mooi inderdaad. Het Ja. interieur ziet er ook gewoon heel strak uit. Nou, zoals hij allemaal vernieuwd. ja, dat is, de auto komt van Sicilië af. Dus ik denk dat het de plaatselijke maffiabaas heeft er waarschijnlijk altijd mee gereden. En normaal gesproken zijn ze standaard met leer. Oké. Maar ja, Sicilië is best wel warm. Ja, precies. Ja. En ik denk dat hij gewoon als ijs had van joh, er moet stof in. Stof in, Want ja. ik heb hem ook gekocht met stof erin. Hij is nu wel opnieuw bekleed, maar dat was dus deze stof ook die erin zat. Dus, Oké, gewoon dus ja, originele daarom heb staat ik dat weer. maar weer teruggebracht. Ja, want ja. het is natuurlijk heel verleidelijk om daar weer leer in te zetten. Maar ik denk, ja, misschien hoe uniek kan die zijn als deze een van de weinigen is. Waar je dus, ik denk dat je er extra voor moest betalen om er stof in te krijgen. Kijk eens mensen naar de grootte van de wielen die eronder zitten. Ja, bizar hè? Ja, dat is bizar inderdaad, ja. Ja, gigantische wielen zitten eronder. Ja. Ja, echt heel mooi. André ziet er echt heel mooi uit nog. Ja. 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 Nou ja, dan een Fiat 2300. komen we bij de Fiat 2300. Ja, die kwam ik ook tegen. Ik heb hem voor het eerst gezien op een beurs. Deze auto dan op een beurs in Leeuwarden. En gelijk al. Ik vond hem zo mooi. Ja, dat is wel gewoon heel mooi. Vooral ook toch wel de grijze kleur. Dat zie je tegenwoordig Ja. heel veel op auto's. hè? Ja, Deze het is er grijze kleur. helemaal teruggekomen. Ja, het is helemaal teruggekomen. Ja, Ja. ja. Het zit gewoon... En ik heb daar, ik stond dan op die beurs als taxateur met mijn steentje. Maar tegenover zo'n auto, ja, dat is voor de gemoedsrust niet handig. Dus ik had zoiets als ik de kans krijg om het te kopen, dan moet dat gebeuren. Nou, dat heeft ongeveer 3 jaar geduurd. Oké.
En toen was het moment daar en toen heb ik hem kunnen kopen. Ja, we hoort gewoon aan uw verhalen. Het is niet om te kopen. Het is gewoon, u heeft een doel, heeft een unieke auto in gedachten. En dan is het gewoon Ja. van, of het nou 3 jaar duurt of 10 jaar. Als ik de juiste tegenkom. Dat maakt dan, echt niet dan uit. wordt dat, nee. Daar heb ik dan een boekje van, dat zal ik straks laten zien. Oké. Want dat is dus een Fiat Viotti. En die is eigenlijk op basis van deze auto. Dus daarom heb ik ook deze gekocht. Want dan denk ik, joh, heb ik 2 auto's totaal verschillend. Want dat is een cabriolet. Oké. En die zijn totaal verschillend qua model, maar de techniek is dan weer hetzelfde. En dat is wel weer heel leuk. Dus, en die auto, die cabrio, daar ben ik denk ik 6 of 7 jaar mee bezig geweest voordat ik hem uiteindelijk gekocht had. Oké. Ja. Ik vond van deze auto hele mooie strakke lijnen. Ja. En dan dat achterraam zo Achteraan, helemaal ja, klopt. rondom. Ja, dat is gewoon echt fantastisch. heel uniek inderdaad. Vooral deze inderdaad, dat hier al helemaal doorloopt. Ja, Ja. dat is gewoon heel Ja, mooi. ze konden hem, ik denk dat ze dat wel heel graag wilden om hem in 1 stuk te maken, maar Ja. dat was toen nog niet haalbaar. Dus er moest nog een stripje tussen. Stripje tussen, ja. Maar het is een uniek model en, Ja. en ook dit is een Gran Turismo. Oké. Een 6-cilinder Ja. staat erin en dat rolt gewoon fantastisch. Een heerlijke auto om mee te rijden. Ja. Ook echt voor de langere afstanden en dan genieten. Ja, Heerlijk. dat is echt Ja. goed inderdaad. Ja. Ja, echt. Ja, super mooi André. Echt Ja. heel mooi. Zien we daar nog twee oude brommen staan. Van u geweest van vroeger of niet? Nee. Die grijze, Ja. die is van mijn opa geweest. Oh, van uw opa, oké. Ja, en ja, dat was natuurlijk een uitgave tot en met. Dus die had die bromfiets nieuw gekocht. Ja. Maar als het regende ging hij op de fiets. Oké. Want ja, je kon toch niet, je kon niet met die bromfiets die zo duur was, kon je Ja, ja. natuurlijk niet zomaar in de regen gaan. Nee. Dus dat is, en er is nooit wat aan gedaan. Hij is dus nog steeds zo. Oh, Dus wat dat helemaal betreft los, heb je dat heel dat goed heeft hij gedaan. heel goed gedaan. Hij is nooit, we hebben hem nooit op hoeven knappen. Zo, iedereen, we hebben eigenlijk alle unieke auto's van André wel gezien. We willen André ook bedanken voor zijn tijd en dat we Dankjewel. ook gewoon mochten kijken. En natuurlijk het verhaal van alle auto's bij elkaar. Ja, nou leuk dat jullie aanwezig zijn en de collectie bekeken hebben. Helaas nog niet alle auto's compleet hier, maar dat kunnen we altijd nog eens een keer in de toekomst, In de kunnen we toekomst. per auto gaan bekijken. Ja. En Zeker komen weten. ook wel wat andere nog unieke auto's tevoorschijn. Wellicht een tweede vlog in de toekomst. Gaan we zeker doen. Gaan we zeker doen. Ja, Top. we houden de deur altijd open en dat is ook voor mensen die dus willen Ja. kijken bij de collectie. Even een afspraakje maken. Zaterdag zijn we hebben we de deur bijna altijd wel open. Maar als het door de week eens een keer moet, even een klein belletje van joh, Ja. ben je er? En dan is Ja, iedereen ja. welkom om eens te komen kijken. Ja, want u bent ook taxateur natuurlijk, hè? Niet te vergeten, een mooie toevoeging. Ja, ondertussen, omdat ik wel wat kennis opgebouwd heb in Ja, de klassieke auto's, Mhm. ben ik taxateur geworden. En Ja. dat doe ik nu vanaf 1999. Oh, oké. En ja, daar kom je ook de meest vreemde en unieke auto's tegen. Ja. En, Ja. Dus dat is een heel mooi werk. En daar heb ik het gelukkig lekker druk mee. Kijk, heel goed om te horen. Heel goed om te horen. Nou, bedankt André. Nou, graag Dankjewel, gedaan. André. En dan, Tot over een paar jaar dan weer. ja. Nou, beste kijker, mocht je een auto hebben die getaxeerd moet worden, André is de man. En laat even in de comments weten wat je van de video vond. Heb je een auto gezien die je vader of opa misschien had? Heb je mooie herinneringen aan de auto? Laat even weten wat je ervan vond en dan zien we jullie in de volgende video.